Bonjour. Bonjour. Hallo, welkom achterin onze auto. Onze Subaru waarmee wij alle campings afgaan. Zoals je ziet, het landschap is al veranderd, want wij zijn net 3 uur onderweg geweest vanuit de Belgische kust. We zijn onderweg naar camping Bertrie, waar wij weer een dag gaan draaien met 2 hele leuke families. En als het goed is, zijn we er bijna.